Hij 100 jaar ziet. Waar weet hij nog? In deze podcast spreken we Rolf Wolterink. 100-jarige verzetstrijder, levenslustige schreeuwer en eeuwige nog. Hij is in jeugd, werk, grote leefde Ali, omgaan met oorlogstrauma's en wat er de leu nog met wil gaan. Neemt er een kom koffie bij en komt terug bij zitten. Dan houdt trouw. We hebben een heel speciaal gast vandaag. Maar hij loopt al even met. En precies te weer 100 jaar. En dat is Rolf van Lagewilke. Precies. Roelof Wolterink. Ja. Nou, hoe heet je met? Heel goed. Ja? Ik zie wel 100 jaar, ik zie wel oud datum, maar ik kan er wel even met. Nou, hartstikke goed. Dat weet ik ook geen. Ja, nou dat is heel veel naam. Ja. Heet dat altijd de dag, deze rol zal worden? Nooit. Ik die dag ik 30 ben. 30? Wat dan? Omdat ik zo'n wereld was en het moest al gebeuren. En wat we daar hebben gedaan en moeten doen, was altijd zijn best. Je ziet van de wereld. Wel van al zaten. Ja. Want die zijn beste jongens, net met een andere. Maar ja, die waren echte kwa jongens. Qua jongens. Maar dan kreeg ik toen wat te pakken, hè. B. Als je uit de weer hoort, dan weer wat wij doen, hè. Ja, dan kreeg je de boksen. Op de school ook geweldig goed mee kom. Ja? Maar met dat jaar van de school af, hè. Oh. En werk. Ja? Werk. Wat voor werk dan? Toen was ik rond en Jan van het Wildstuiten, Ja. de misselaar, Upperman. Goed, jongen van dat jaar. Beentjes onder de gat en een boordstok. En dan moeten we 's morgens vuur naar de mesters begonnen. Moeten we veel eerst cement maken. 3 emmer zand, een emmer voor cement en water. En dan moeten we dan met cement in emmers, een emmer voor cement, jongen die keel zijn. Ja. En die worden om 8 uur begonnen, naar de 4,5 dag op zitten. En dan wij door op. Ja, dat Maar zou je wel. hebt mijn moeder wat verloren. Nog gul in de wekken, naar morgen. Dus hoe niks te vroeg. Maar was dat wel weer aan? Of? Daar leer je niks van. Nee. Je moet maar doen, de hele dag werken. Maar moet je dat in hoe zin leeuwen dan? Hè? Een rullen verdienen, moet je dat dan inleeuwen? Nee, toes. Ja. Helemaal. Ja. Hoor ik er dus even over. Nee, precies. Nee, no. Maar je hebt nooit verdaan geleerd aan of zo? Nee, we hebben nooit van kunnen leren, want eerst aan 14 jaar mocht je niet werken. Nee. Als je 14 jaar was, dan kreeg je een arbeidskaart en dan mocht je aan werken. Aha. Dus toen ik 14 jaar was, heb ik de arbeidskaart opgehaald en direct een bakker. Dat is Sanderman. Bram was patiëntje, door ik gewerkt. Aha. Dat ik 2,5 jaar was en geweldig gene, heel gene, maar met een bakker verdiende niet wat. De jongen verdiende 2 gulden en ik verdiende een $3. Maar dat mocht ik niet vertellen. Nee. Maar waarom kreeg je meer dan? Ja, omdat ik ook bak moest leren. Oh ja. Ja, en maar ja, toen kon ik in de fabriek in Almelo 6 gulden verdienen. Wat dacht je dan? Ja, dan gooi je Dan naar moet je Almelo. Ja. En hoe kom je door? Met een trein. Op de fietsen. Op de fietsen. Want je moet morgen om 5 uur beginnen. En dan moet je in ploeg werken. En nu doen ze 8 uur aan 1 stukken. Maar toen was je 4 uur op en 4 uur af. En dan moet je nu schoffend eruit halen. Mhm. Dus je begon om 5 uur tot 10 uur. En dan ging je naartoe zijn, waar je 11 uur thuis. 12 uur was dat net op de fiets te brummen. En dan moet je van 2 tot 6. En als je de late ploeg aan, dan begon je om 10 uur 's morgens. En dan deed je tot 2 uur. En dan ging je naartoe zijn. En dan moet je weer met naartoe zijn, moet je aan werk. En dan soms om 6 uur moet je beginnen tot 11 uur. Maar dat waren hele andere dagen. Nou, niet door. Nou. Maar En dan die fietsen er waren. Omdat ik in Almelo moet kijken gewoon naar de fietsen. En met de maak van 2 ronden, en met de nieuw gemaakt. ja. Met naar elkaar last. Met een vuurrad wordt naar links. En achteraf wordt naar morgen. En dan kan je die doen. Hè. En dan zat hij tussen deze twee. En dat 2 keer danks. Ja. Nou, en Maar ook zaterdags hoor. ja, naar de fabriek. Ja. Van Heerk, of wat is dat? Nee, dat was de Egger borduurfabriek. Borduurfabriek. De rode ramen, de rode gardinen en zo. Ja. Borduren. Stickerieën. Maar een heel grote machine van 12 meter lang. Grote walzen. Er zat 7 meter doek op. Ja, en dat was spoorwerk met op te doen. En ja, wat was dan uw werk? Je moest dat... Ja, maar hulp misschien. Alhora moet werk, maar moet je wel. En dan hadden ze al niet voor niks. Nee, precies. Ja. In Toes, toen je jong was, hij klaar was. Ja, ik heb ook jong geweest. Ja. Ja, ja. Je zit
heel lang alleen een jongen geweest. Dat is Maar- meer zonder je alleen. Ja, Dus je gewoon op een bal, op mal. in Noordboernuske, Ja, op mijn zoon aan man. dat weet je Dat heb nog. mijn moeder mij al verteld. Mijn zoon aan man, ja. Je weet niet meer, maar je bent er wel bij. Ja. Ja. Maar hoe zag er uw gezin uit? Wat, Ik had een vader en een moeder. ja, En mijn zuster was 2 jaar ouder, zeg ik. En dan kwam ik. En dan kwam mijn broer Bernd. Hij was zwart 2 jaar jonger dan ik. En dus mijn vader al heel vroeg sterven. ja, Mijn vader was nog geen 27 jaar ben. En mijn moeder was 27 jaar. Toen bleef ze zitten met 3 wichter. ja. En toen? En ja, je moest toch maar verdienen. Die voor de lui jak en rok maken en zo. Daar zat ze heel handig in. En toen moesten ze rennen. En dat was geen geld. En Nee. niemand had geld. Nou, en ze was een dochter van een boer hoe snowde en toen niet wat dat. Dus je moest allemaal zelf doen. Ja. Maar het is wat duur kwam. En 4 jaar later is ze weer getrouwd. Met een campus. En dan had 1 jongen. Dus heb ik 3. Die hadden 2 soorten wichter. En daarna kregen ze zelf nog 3. Hadden we 3 soorten wichter. 3 soorten. En dat is altijd goed. Oh, ja. Ja, en jullie konden maar vrij rond, zeg 4 maar. vrouwen. En jongen was niet bij jongens. Mijn tante bleef. Maar die anderen bleven gewoon bij elkaar was altijd. Maar- En de jongen, dat was wel ons hondje. Ja, En dat was campus. Ik ken hem misschien wel heel wel gekend. Vroeger leden van de SGP. En dat was in gemeente of in de SGP. En dan kon ik goed mee overweg. Maar hij was heel christelijk en ik niet. nee. En hij... Maar we het vaak met elkaar zitten disten. Maar we kunnen het altijd doen. Ja. We hebben nooit geen drukteloos hoor. Geen drukte, nee, geen Er verschil. was een wisseling, meningsverschil. Maar die vind ik toch wel. En hoe waren moe? Op wie leek je het meest? Hè? Op wie liep je het meest? Ik denk mijn vader. Hoe vaar? Ja. Maar die zei niet van een wereld. Ja, dat zou mijn vader ook wel een wedstrijd, maar ik heb het niet gekend. Jammer genoeg niet. Nee. Al Jan van Toet. Ja, want hoe oud was hij toen hoe vaar stierf? Toen was ik 3 jaar. 3 jaar. Ja. Dus je bewaar eigenlijk nooit ik kan echt... me niks van herinneren. Ja, Oké. En dat vind ik heel jammer. Want ik heb me niet gekend. Ja, En ja. dat was nog maar van die kels die is... en dat was voor belikken. Was ze hun er bij Jan, ik weet niet. En wie was geen weet meer. Hij hoe waren de keer, zeg maar. Wat hij hem daar wilde vragen. Nou, Ja? waar moet ik aan beginnen en hoe moet ik vanaf? Iemand biel. Ja. Want ik had zit weer al. Daar had ik een beetje de eerbied voor. Ik heb wel gezegd via een oldering bij ons neus. En dan deed ik wel vullen voor de korken. En dan een paar keer weg op pad. En dat leek me ook wat te doen voor warme lui. En toen ik jong was, ik moet net met de zuinschool. Ik ging we waren op school met de Bijbel. Ik moet psalmen leren. Ik moet naar de verenigingen. Dat leren en zo. Hè. En het is zo nieuw was gewoon, maar ik kon liggen met. Ja. Maar ja, toen was ik jong was, met maar meuters. Had ik een heel fijn kameraad, echt wat voor mij dan. En we waren al bij elkaar, dag en nacht eigenlijk. Alle dag is weer bij elkaar. En ja, toen kwam de oorlog. Dat was wat voor ons, hè. Soldaat niet, nou, dat wel, dat kijken. En we wilden ook wel geen militair worden. Maar jongens, ik was jongens. Ja. En dan kwam in de oorlog. En toen de oorlog overloop was, ja, maar we aan boord mee moeten, waar we dan worden gewoon. En ja, dan was de pest aan die moeven. Ja. En Ja. En terug naar de begintijd, zeg maar. Want die zit opgegroeid in de jaren 20, jaren 30. ja, En ik heb ook een aantal leuren vragen vooraf. Want ik heb ze allemaal gezegd van... Hey, ik ga met Rolf een interview doen. Wat wil je nog van hem weten? En er waren er wat bij die zeiden van... Dan heeft hij ook met hem gemaakt als het elektrisch komt. nou, we wonen niet maar boeten op van levensweg. We hadden geen licht, we hadden geen elektrisch, geen gas, geen regulering, we hadden helemaal niks. We boeten op. Dus we moeten net wat veel als met hem maken. Dat het gas komt, dat de regulering komt, maar dat was een heel veel later. Hè. Want dat was één zaanpad. Ja. Dat allemaal geen bedrek. Hoe lang het elektrisch was, dat wel langer natuurlijk. Maar via de boet nog wel helemaal oversluiten, nee, niks. Ja, maar dat moet je er dus ook zelf nog allemaal bij doen. Ja, ja. Stokken. Stoken en brandhol en zo. En ja, in de oorlog, de fietsen erin, hij liggen, ja, gekke dingen. Ja. Ja, op de fietsen zitten en dan rijden hij leggen. Nou, weer met de handen gewoon de neus.
En met drie, hè. Ja. Ja. Ja, en maar je zei dus, je zijn van je zo'n ouderling willen worden. Ja. Of meer een soort van sociaal werker of zo. Ja, dat ken je toen niet. Nee. Maar toen ook, nee, mazzelger. Wat zijn die? Ja, maar je ouderlingen ben. Ja. Ja. Hang een zwart petje op wat. Hij moet niet werken. Ja. Maar hoe past dat dan? Je zei van je wat een wil, maar je... Ja, wil met alles. Je wil altijd voetballen of waar je die in hardlopen. Je wil altijd winnen. Ik was beelden en sneller dan een ander. Ja. Ik wil al winnen en ik kon al winnen. Op de schoolfeesten, net wat het was, winnen. Op schaatsen, winnen. Ja. Alle rotschaatsen onder maar iemand maar winnen. Ja. En die duurzetvermogen, hè. De Ja. duurzet tot en met nooit opgehouden. En hoe heet dat van? Dat heb ik ook van mijn moeder. Maar mijn moeder heeft ook al goed volhouden. Heeft zichzelf gered. En door het ziet ook zich altijd, ja, Hoe oud is zo'n morgen ben? 91. Oké. Ook 91. En het twee broers ook 91 ben. Kijk, Ja. dan hol je het langer vol. Ja, gelukkig wel, joh. Ja. En toen kon ik weer met hobby beginnen, hè. Ja. Ik hobby zat. Ja, dat is zo. Ja. Ja, wie zit hier omgeven door hobby's van hoe? Ik zie dat je rennen teken dood en snie. Dus niet, en ik heb altijd knijden gelaten. Ja. Ik was kuurmeester van zangvogels, Ja, waterslagers. Het moeilijkste wat er is, om dat te leren, om te leren wat hij vorige vertelt. Ja. En dat moet je wat vertellen. Maar dat En heeft zo verteld, ver ik ja. Ja, en maar nu, wat doe je nu, zo denks? Ik doe wat ik wil. Ik doe veel lezen, heel gerne. Ook wel wat van te denken. Ja, ik zoek dingen wat. Maar ook van Karel van de Torens. En ook wel andere boeken. Ik heb ook een paar schriftjes, daar ga ik nog met doen. Mevrouw Brouwer, uit Amsterdam. En Betty Hogeboom, die woont in Smilde. Die gaat allemaal over verzet. Hè. Oud verzet, Want ja. die heeft de familie is daar heel zwaar treffen. En die heeft mijn namen voor hun. En daar zijn we samenkomen zo. Oh ja. En dan komen we ieder jaar van een paar keer bij elkaar. Nou, oud dat toch, oud oorlog hebt, maar dat heeft natuurlijk veel bepaald. En bekend vandaan. Ja, je was 16 of 17 en toen de oorlog begon. Toen was ik 16,5 jaar. 16,5. Goed, ja. Kreeg je dat dan met, zeg maar? Wist je dan van wat er in Polen was gebeurd en door die kant op? Daar wist je weinig van. Maar in 39 met die mobilisatie, toen kwam hier militairteling aan de Wiense straat in Schuno en tussen Eiter en Riesen. En ja, dat waren we natuurlijk altijd. Altijd met neuzen vooral. Die gewoon beter misschien naar die keels. Zo kunnen we nog wel. En dat vond je zo prachtig mooi. En een jongetje wie ook als nou doen. En wie wil toch geen militair worden. En maar die veel te klein voor de jong. Dat mocht niet. Maar toen dat nodig overloop was, ja, maar dat doe je dan. Al wat niet mag. Mm-hmm. Want in 48 kwam de eerste verzetblaadjes. En die verzetblaadjes, dat was de Geuze van net, Vrij Nederland en Trouw. En die blaadjes die werden dan gestenceld of in Amsterdam gemaakt. En via iemand, de eerste man van het verzet, Jan Retsen, was militair, was op de Rebbe. En dat niet bij zat. En dan verzat zich druk. En dan kwam ik in contact met de oude militair Norriesen, maar ook met een officier van hem in Amsterdam. En dat was de oprichter van Vrij Nederland, van Ree. En daar stuurde niet al zijn de berichten van de jongens die op het vliegveld waren, al die dingen meer. Hij wist precies hoe de sigaretdienst zat, hoe de gevangenissen waren. Dat ging allemaal in Engeland. Hè. En dat deed je. Totdat ze hem oppakken. Hè. Want in 1941, dus nog geen jaar na de oorlog, toen hebben ze die hele verzetbeweging van Vrij Nederland opgerold. En toen kwam Jan zijn naam weer dan. En met een half uur en ze Jan ook gepakt. En hoe was het gebeurd met Jan? Toen was Jan gebeurd met Jan oppakken. Jan ging in de cel. En Jan heeft een paar jaar vastgezet. Hij heeft nooit, is al vaker onderhuurd. Jan heeft gezet in Nijmegen. Heeft gezet in Utrecht. Heeft gezet in Den Haag, in Scheveningen. Maar Jan heeft nooit wat toegegeven. En toen in eind 42 werden we verstuurd naar Jan Gamma.
als nacht en nebel. Dat wil zeggen, ik ging niks met de hun, niks met de zee. Man geen enkel contact hebben. En heeft nog een paar jaar verloren. En toen is in het begin 44 is gestorven. Ja, van de ellende. En geen net, toch doen, toch werken. Mhm. Maar Jan was een van de eerste. Ja. En Jan kreeg de eerste verzetblaadjes. En die was nodig, jong. Ja, per stuk. Want een stuk of 8. En ik had een kameraad, Egbert van Beeuwendam. We waren altijd bij elkaar, dag en nacht. Vanaf de scholen. En een broer van Egbert, die kreeg ook zo'n gaatje. Zo'n blaadje. En daar stond onder. Schreef ze als er weer vouw met de pennen. Dan kon die ook verder jong. Maar ja, Gerard zegt, dat doe ik niet. Egbert en ik moeten die oude schreeuwen. Ze hadden één ding, één drukkerietje door. In Amsterdam, bij heel Nederland. Mhm. Dus, en toen, Egbert zijn broer, die kon dat niet. Was te druk. En ze zei, jongens, hier moet eraan gaan. Ja. Zo wou met 17 jaar al bezig. Begin 40, 41. Met dat blaadje uitschreeuwen. Mm. Nou, en dan lees je mensen saboteren en zo. En als je dan 17 jaar zit, dan durf je nog wel wat, hè. Mm. Nou, dat heb je weet. Ja, Nou, wat dan? hè? Was in begin juni, kwam ik in Almelo en dan zag ik een paar moffen met een motor met fietsbank. Die had niks van die pamfletten aan plak. Nou, dan ging ik biestokje, nee, dan ging ik gewoon in, maar die gehaald. En die kwamen er een verder, dus die dan ook door binnen school, hoe ook moet verlenen, want de binnen. Ik ben die hele rollen met hem verschuurd. En dan pakten ze me mee, hè. Die andere die jongens. Want die vreemd, wie heeft er gedaan? Ja, de jongens die er leupen, die schoolwichter. Ze zeiden, nee, dat is toch rennen gewoon. Naar de fabriek. En toen hadden ze zo'n soort pakken, hè. Nou, toen kreeg ik eerst vast te zetten, omdat ik jong was. Moest mijn vader s'nachts om 1 uur nog ophalen. Want ik mocht niet in de cel, omdat ik te jong was. Ik had gelukkig een advocaat. En dan stond je als 17-jarig jong, voor de rechters, voor de rechtbanken, voor de Duits militair veldsgericht. Nou, daar ben ik voor veroordeeld. Zomaar achter de tafel, 2 oppassers met grote geweten. En ik als klein jong nu vuur. Oh, wat spul. En dan ben ik veroordeeld voor een half jaar gevangenisstraf. Een half jaar? Maar omdat ik zo jong was, mocht ik ook geen half jaar in de gevangenis zitten. En ik mocht niet veroordeeld worden door dat Duitse veldgericht, want daar was ik te jong voor. Die hoorde ik niet meer. Nou, toen zeiden ze niks te doen. Gewoon duurwerk, alle dagen, 2 keer melden in Almelo op politiebureau. De politie moest dan naar geen meneer. Nou, een politie had dat gewoon groot. Maar laat ik in Almelo werken en ik moest daarbij om 9 uur. En ik was dus morgen om 9 uur. Dan kreeg ik een kwartier tijd met een boek wat erin halen. En mocht ik terug naar jagen. Maar als ik om 10 uur weer wegfiets, en ik was om 11 uur toe, mocht ik er om 12 uur weer bij. Ja. En wat moet ik er om 12 uur fietsen ik weer naartoe zijn? En wat had net nog in de wieren. Zoals ik vaker 3 keer dag naar Almelo fiets. Op die oude fietsen. Ja. Ja. En dat ik een half jaar volhouden. Ik ga vullen bij de vaste kunnen zien. Ja. En dat ik vullen met raak. Ja. Maar ja, dat is ook overgegaan. Maar toen had je de smaak wat te pakken. Want, ja, want de eerste die ik opgepakt ben, dat was Jan van der Dood, Jan Retsen. En 18 april in 1941, toen die Vrij Nederland opgepakt op een roelwen. mm-hmm. En ik van 2 begin juni. Maar je hebt zelf ook dwangarbeiden gedaan. Ja, dat was al heel vroeg. Wanneer was dat? Toen ik ben eerst veroordeeld tot een half jaar gevangenisstraf. En toen dat afgelopen was, dat was in 1941. En een jaar later, in oktober 42. In september van de eerste mee gewoon releasen. En hoe ging dat dan? Kreeg je dan een briefje toe? Of? Dan kreeg je een briefje toe. Je moet nog melden op het arbeidsbureau voor arbeidseinsatz, uitzetting naar Duitsland. En dan word je meteen in de kuurt. En 5 dagen later moet je klaarstaan. En dan word je ondergeleden weggebracht. In die Hengelo werden we verzameld. En ik was alleen Nourice. Want ik werk in Almelo. Want bij Almelo zijn wie. Maar die ging de andere kant uit. Ik kwam van arbeidsbureau Nevendal. En we werden overgebracht naar Hannover. En dan kwam je in Hengelo bij elkaar. Dan word je overgegeven aan Duitse arbeidsbeambten. En dan word je op een trein naar Duitsland rennen. En dan is een jongen van 19 jaar. Vandaag die wisten niks. Je was zo groen en grus. En dan kwam je door alleen de zon. In die grote wereld. Allemaal rode werkkampen.
Moet een paar duizend mal heen. En niks te vragen hoe het eruit zag. En in het begin waren die barakken schoon. En echt goed, was het redelijk goed. Maar toen die jaren was het dan helemaal niks meer. Hè. Toen zat hij onder de schurf, onder de luze. En je moet maar werken. Dat was te wijfuur. Ja. En er was geen van, nou maken wie dat even terecht met elkaar of zo. Of daar was geen kans voor je. Nee, maar kon je niks te doen. Je had alleen maar te lust. En dan zie je natuurlijk een jong die heel goed redelijk. Maar iemand die smid was. En dan kwam bij de smid in plaats naar Zijder. Dan was een boom Jan. Of bij een bakker. Of bij een slager. Of kapper. Die heeft geweldig goed gehad. Want iemand die lui die toen een bedrijf had. En een zoon had, dat is zo. En die zat aan front of een sneult. En die keert er de jong kerel toe. Ja. Maar nee, maar we weten wat hij met. Mm-hmm. Maar ja, in die kamp, vooral in die kamp in Noord-Duitsland, allemaal een zware industrie. Allemaal zware oorlogsindustrie. Dat was het geweldig slecht overzien. Je hebt maar genoeg tijd naar. Maar we hebben nog geen, ik heb er zo wat 2 uur zitten. Nou, nooit geen sinaasappel, nooit geen bananen, nooit geen ei, nooit niks. Alleen 5 dagen in de week koolsoep. En dat was heel gelukkig. Als de koolsoep maar heel dik was, gewoon de bla, die ik zo duur gesloten, die vond ik lekker. Dan vond ik het wel fijn. Ik heb hem wel gered. Maar ja, dat heb ik ook van alles gedaan. En dus ik 2 keer gestraft. Gestraft? Ja, dat is zo. Ja, Wat heb je dan nou? Ik had het dan maar niet mocht. Oh. Ja, trouwens, ik niet. Ja, het mocht niet doen. Ik had een zaagmachine. En ik kreeg 2 grote vrachtenoot. En omdat ik was pinten zijn ze. Ik moest die rol op motorzang allemaal voor wc's die op de afgelopen zat. Hoeveel? Voor wc's. Die kamp opgezet werden. En dan keek ik, maar ik moest zo zeggen dat er geen opval kwam. Of zo weinig mogelijk. Nou, dat kon ik wel. En dan zag ik de planken, dat kan eruit, dat kan eruit. En toen zei dat ik het zo goed deed, dat was ik te koud, hè. Maar als ik middag wegging bij de kantine, dan moest een hangkloot op die machine. Ja. En dan kwam die oude mufkes, die waren naar huis. Hollander, door die machine lust toen, en een paar branddoodjes maken. Dat deed ze al dagen. En toen op de middag kwam ik weer van het schudingen. Ik denk, goed. Die machine, de zagen daar vast in stukken biels. Vast net, lang net worden bouwt hij en de bodem raakt. Alles zat vast. De machine gebonden natuurlijk. De motor duurbrand. En dan was dit zo schroeven geworden. Ja, natuurlijk. Dus had ik met de rotzooi. Ja. Ik had het niet gedaan, maar ik wist het niet. Dat zei ik. Mm-hmm. En toen ik eenmaal zeg, dat weet ik niet. Ik heb vast toch niet wist. Totdat ze me zeiden, nog als je het kan mee. Nou, toen moest ik zo'n concentratiekamp. En dat concentratiekamp, alleen in de buurt van, ja, aan de ene, tussen Berlijn en Hannover, zeg maar, Libanon. Ja. Nou, die jongen die bij ons straf kreeg, als je er 6 paar keer ging, dan kwam je weer aan de lucifer. Als een? Aan de lucifer, maar je niks meer. Als je 8 weken kreeg, dan ging je dood. Ja. Ik moest er 6 weken. Met 2 handen heb je van alle drie timmelen. En nou geluk met, want toen wie dat kamp kwam, moest direct weer duur. Een bijkamp, dan moet je opbouwen. In de buurt van Helmstedt. Achter Helmstedt was. En zo in het landenlijn, nou maar schutten van die nieuwe bereik. En je moet het weer opbouwen. En toen heb ik het redelijk goed had. Want ze hadden nooit zo bereikt. Ze hadden niet direct nou het moeten nemen. Ze hadden niet bereikt dat we slapen moeten. Dan moet je. En we moeten dan slapen. En de ene moet voor zich gewoon schiek zeggen. Daarnaast was een brouwerie. En ik ging naar de brouwerie. En toen kwam weer zeggen, ik heb wat. We moeten al 3 met. Dan kregen we een grepen. En per ging onder de stal. Dan moet je weer een perenstal schoonmaken. En dan kreeg we hem met water. Iedere keer 2 schoof stro. En moeilijk. En daar hebben we 6 weken inleggen. Weet je daar ook? Een perenstal. Ja, waar? Nou, geweldig. Wat een ammoniak. Daar hebben we 6 weken liggen. Zo gingen we 3. En om 7 uur ging de deur op slot. Slankloot erop. Dan zat hij met 3 maar in nukken. Van nou de 4 bij 4. 3 bij 4, meer niet. Op stukken stro. We hadden geen stoel, we hadden niks. Helemaal niks. Maar wat moet je dan? Dan moet je slaan. En dat was ons ingaan, onze geluk. Want we gingen veel rusten. Maar morgen om 7 uur mochten we weer pas beroerd. Dus dat die 12 uur moet je maling.
En dan mogen we ons wasken, 10 minuten. En daar ook van die brouwerieën. En dan moet er ook maar dan kan niet meer. En dan mogen we absoluut niet meer kijken. Maar ik deed toch wat, gewoon aan de kant staan. Ik kan je maar met de mix. En een van die mix was verdomd een mooie meid, maar ook een orge meid. En ook, ja, nee, en vertelde ik als. En ze vertelde me ook heel hoop. Iedere dag wat. Ja, nou, en wat vertelt nu dan? Wat voor dingen? Dat een vriend was gesneuveld bij de bevrijding van Mussolini in Italië. Als parachutist was de Ummeken. Nou, ik kon er geweldig goed met hem weg. Maar moet je. Ik was ook niks die, hoor. En dan bracht ik me alle dagen 2 ziethoeden met. En ik gewoon dan met me verdelen. Hou weer wat. Maar hij heeft 6 weken zetten. En toen op mijn man en man, toen kwam hij door. En toen zei ze, heb je teruggehaald, spul maar op, want ik word opgehaald. Je hebt het hier terug zitten. Ja, van de vrijdag 10 dagen op zitten, maar toen morgen met een vuur behaald, dan gingen we weer naar de fabriek heen. En toen kwam ik teruggedacht, hartstikke verliefd was op die meid. Ik was ook niks die, hoor. Nou, maar ja, we zien nooit meer van u. Het is allemaal over. Ja. En zulke dingen, ja, die vergeet die nooit, hè. Ja. Die vergeet die nooit. Nee. Of je bent met een groep van maar bij elkaar. En dan uit de zin, soort songs. Je hoort een kiek over Erpelkeur gezien. En dan gewoon de land op. Bij een boer Erpelkap. Maar ook de gemeente Hannover. Het hele land met allemaal van die heupen Erpel op land. Zand erop en stro. En dan leven we als grien tussen. Een geitje maken. De tasje vol met Erpel en afvoet. En die deden snisten op een kachel. Ah joh. Die hebben ze gewoon aan plek niet, op een kachel, hebben ze eten, dan krullen ze op en netten we op. En dan waren die eerste chips. De eerste chips, ja. Dan waren die eerste chips, kun je vast ervan. Toen was die de chips er staan. Dat was de eerste. Maar ja, ging dat groot aan? Wanneer ze dat maar gewoon? Ook ongehoord, zo wel in. Ja, precies. Ja, het altijd op, ja, het maar gewoon, het maar eetbaar was. Ja. En vooral zoals in de keuken. Kreeg 5 keer in de week van de zondagen. Kreeg soep, koolsoep. En dan kreeg ik een klein neppel. Maar verder, eigenlijk kreeg je nooit uit. Het sinaasappel niet, de banaan niet. Groente, ja, een klein beetje, maar nooit vullen. Is dat waarom? Alleen een kool. Ja, en is dat waarom waarom hij nu 2 eieren daarin zet? Dat weet ik niet, maar die smaakt lekker. En ik heb er geen ene van. Geen hinder, nee. Helemaal geen ene van. Ik denk, ik zal het wel goed mee. Ja, wat groot is met Roland. 20 jaar 2 eieren dag, zeg het. Mijn post net een keer zoeken, alle jaar. En dan moet het er ook precies zo naar wij, of? Ik neem de zo'n bord en die had ik op. En dan is het goed. Nou, als ik tevreden ben, dan langer niet zat. Ik kan er maar meer op, maar dat doe ik niet. Ja. Ja, zo lange. Ja. En, maar waar moet ik eigenlijk ook babbel was Ali. Want je hebt een motorongeluk gehad. Ja, want toen we dus in dat verzet zaten, toen ik weer was, dus ik denk, heb ik weer verzet richten. In 6 september 44, werden al die verzetstroepen in één ding gebracht, in de binnenlandse streekrechten. En toen werden we echt en ik hebben een ordonnans van de groep Racen. Nou, met de Canadezen middengewonnen. Dan hebben we een opleiding gehad van de Canadezen. En dan werden we opgeleid voor de invasietroepen van Japan. Want Duitsland had ik wel overgegeven. Maar Japan heeft ook nog volop. En de geallieerden, die hadden hier al invasie gehad. En hier heel Europa al bevrijd. Die waren maar zat. En die hadden na 5 jaar in deze was. Dan moeten we als nieuwe invasietroepen. Men veel opgeleid voor de invasie van Japan. Maar een groepskracht eigenlijk. Hè. Je hebt bij elkaar, je kijkt elkaar aan. Als je dood ik het ook naar vooruit. Ja. Ja. En dus toen wou het militair, dus we ook naar het bataljon Friesland. Want die waren het eerste geloof met Indië te gaan. Ja. En dus we 24 oktober 44 toen we naar Engeland gegaan. Dat is een paar maanden na de bevrijding. Ja, een half jaar nou zaten we al in Engeland. Ja. Want hier heb ik u verteld, wie van onze officier. En ik heb een ene. Pelotonscommandant. En men hebben een zware houdspan. En die gingen toes. Toen geven we een nieuwe officier, de Vaandrig. Zo van de scholen. En dan heb ik hem bij ons.
En in de eerste vergadering zeg ik wil graag de zwaarste sectie van die 3 pelotons. Nou, dan moet je dat nemen. Ik wil er geen hebben. Maar je zult toch wel zeggen leren. Nou, eerst keer met op mijn pad kwam, bracht ik 5 gevangenen met. 3 jongens van de jaren 15, 16 en 2 oude kerels. En dan waren de gijzelaars, hadden alle een plak. Al wie komt deze wie je fout, schiet wie je doet. Nou, als je met gijzelaars kun je, dan moet je me niet vragen. Want dan gaat het er zelf aan, hè. Ik was woedend. Ik zeg tegen de kapitein Eijzen, doe me die gevangenen meer, zal ik verzorgen. Dat is goed, zeg, neem ze meer. Had ik 2 jongens, 1 op Markel en Kooiman, 1 op Rijsje, Gijpodden. Ieder is verantwoordelijk voor die 5 gevangenen. Je zorgt dat ze genoeg tijd net te drinken hebt en zeeuwen. En 2 dagen later moeten we weer op pad. Moet niet gevangen met, maar dat er wat gebeurd was, want ze doodschieten. Zeg ik, gewoon met. Heb je leuk achteraan? En ze waren de vlag in de buurt, en we wouden een paar 100 meter af. En er stond al stil en de tweeënje, toen de vuur kwam met die gevangen, want die moeten eraan. We hebben ze met, ik zei tegen Podden en denk ik, maar je hoort alleen wat ik zeg, hè. Dan weet je wat het. Nou. En wie kwam daar, toen zeggen, schiet ze maar kapot. Ik zeg, hier niet. Wat dan? Ik zeg, weet aan de plak. Wat je dorpspoes zeggen. Ze zeg, doe het door. Nou, doe het maar zeggen. Ze zeg, maar je gaat met. Ik was zo heel erg, ik was helemaal wit. Ik zeg, ja, je gaat met. Wie doet het niet alleen. En toen gingen we met. Toen gingen we met 3 man, 4 man met. Met die 5 gevangen. Om ze door te schieten. Toen zeg hier is de schiet ze maar dood. Ik zeg, nou jongens, weet u het? Je weet wat ik moet zeggen, hè. Wie doet alleen wat die zegt, zijn ze. Toen zeggen, wat zeggen ze? Zeg, ze weigert. Wat zeg je? Zeggen, weigeren? Dan zullen we wat krijgsstraf van maken. Ik zeg, dat moet je dan proberen. Ik had een Duitse meisje en ik kreeg ook een boek. Ik zeg, probeer het meer. En hij wordt die gevangen, hij wordt lussen snijden en lussen laten. En toen zeggen, dat wordt krijgsstraat, dat wordt krijgsstraat. Dat is goed, kom maar met. Dan vind ik hem bij de jongspieren zo bedenken, wat is er gebeurd? Dat was niet de schut. En zo anders ze me naartoe zijn. En soms om 7 uur zat ik voor het hoogste tribunaal. En ze de roep wat je maakt. Ik zei, zal ik dat vertellen? Ik hou met de buurt op het hoofd. Ik doe het morgen weer, probeer het meer. En was er een ander, zo is het geworden. En toch op mijn voeten. Ik had het eenmaal in de leeuw, middags. Maar ik keek er zo weer een andere dag weer. En hij moet vertrekken en ik kom blijf. Ja. Nou, en daar ben ik trots op. En ik had een geweldig goede kameraad. Herman van Platnuris, en hij was administrateur bieden op Vliegveld. Had ze beschikking over een motor en een vrachtwagen. 4 euro aan de jachtboer. Wat hebben we dan mooi met dat? Ik heb met Herman van zo'n keel. Was het mooi? Ja. Maar ja, ik heb mijn beste kameraad er ook verloren, hè. Egbert van Beeuwendam. Die waren alle dagen bij elkaar, vanaf de leerschool. Die waren dan maar een paar maanden in die. 4 mei 1946 ga je s'nachts om 2 uur voet. Ga je met elkaar mee op pad. En s'morgens om 9 uur loop je. Kom je een beetje op moed en dan kom je in één keer die volle vuurteling. Het eerste schot in film. Hartstikke dood. Dat is niet best. Jongen, dan was je daar aan orde aan toe. Maar iemand vandaan. Iemand zelf ook vandaan. En dan kun je anderen opdragen. Die heb je ook bevoerd. En de andere dag mochten we weer, toen de begrijping was, om 9 uur, om 11 uur, hou spullen bruggen, moesten we door alles schoonmaken. En de jongens hadden allemaal zien dat de jap mee waren. Want ze bliezen de jappen zijn. Want ze bliezen en ze de jappen zagen? Ja. Want die jap gaf zich nooit over. Maar dat doen ze dan nog niet meer. Nee, precies. Dan was het gebeurd. Ja, was zo. En zulke dingen durf ik te vertellen. Mhm. En de ander rolt zich stil. Of ze heeft nooit wat met hem maken. Ja, dan kan ze het niet vertellen. Maar ik vertel, maar ik metmaken. Ik wil het even in mezelf om. Ja. Maar wat ik vragen wil, je zit daar naar Indië en gaan. Weet je het er met eens? Waarom je daarheen moesten? Of dat moesten we niet. Of vroeg je daar gewoon Toen tekenen we niet voor Indië. Toen tekenen we de invasie van Japan. Maar toen gewoon met die bom om Nagasaki en toen was de oorlog met Japan. Toen deed het kapitalisme. Was er ook, maar ze waren in Indië zijn alle Nederlanders geïnterneerd. En die oproertroepen, die hadden toen alle wapens gekregen van de Japan. Dus die waren toen baas.
Toen in die toezicht die Dus het ging eigenlijk helemaal niet zozeer om het koloniale spul, maar... Nou, ons als jongens niet. Wat was er weer van? Maar toen went maar, want de eerste operatie, alleen voor die grote industrie, ik wil zeggen, die grote montage, dat moest allemaal zijn, dat moest weer vandaan komen. Ja, het fout is gewoon, dat is jammer. Maar wat hadden we Rieke kunnen leven, samen met die Indonesiërs samen. Want die hadden door grond zat, vuur en delstof en alles aan. En via dus de wetenschap. Want natuurlijk via de museum wat er opgebouwd was, aan steden, aan spoorwegen, aan bruggen en alles. Tunnels, alles aan het liggen, onder leiding van de Nederlanders. Dat kon het niet. Dat was allemaal wat gebeurd. We hadden er nog verkeerd gedaan, maar het kwam wel goed. Ja, en, maar nu zitten dus een heel hoop Molukkers hier, door Rummen. Ja. Waar doe je daarvan? Ik vind het jammer dat ze niet voor Rummen konden, maar ze woonden Eurland. En dat was Eurland. En de Nederlanders hebben ze weggehaald, omdat ze niet aanwenden om overslacht. Of ze moeten Indonesië wonen, maar die daar niet wonen, die moeten helemaal met. Die zitten hier in de kom. Ja. Ja, en hoe ze hier bleef ziet, ze kon niet voor hem. Maar ze waren geen teruggegaan naar hun moederland. Ja. En ik kan dat begrijpen. Wolfie ook, toen we in Duitsland zaten. Die woonde terug naar het huis. En ze woonde ook terug naar hun eiland. En ja, ze zei dan, die zegt dat in het begin was het niet zo best. Ze gaat er nog aan met. Ze doet nog aan met. Alleen die oude van toen door in Drenthe op die treinen, daar was ik er niet mee eens. Nee, dat denk ik ook niet. Nee. Maar snap je dat, of niet? Kun jij de begrip vuren? Ik wil er geen begrip voor hem eigenlijk. Want ze kon toch onderhandelen. Ze kon met ons gooien. En dat ze wil meer. Maar kijk, ik had een onderofficier, die dochter daarvan is ook doodschudden. Wordt al iets aan, hè? Ja, precies. Dan komt er iets dichterbij. Ja, dan wordt het inderdaad persoonlijk, zeg maar. Dan wordt het een beetje persoonlijker. Ja. Ik heb heel dingen verkeerd gedaan, maar ik heb er geen piet van. Ik heb ook dingen goed gedaan, dat weet ik. En dus ik blijf van. Daar zie ik zelfs trots op. Maar je ziet daar nog altijd wat... je ziet er altijd nog wel een mond en geil, zeg maar. Je ziet er altijd nog wel... Ik ga niet onder de duur. Zo werkt het niet. Dat zit Ingwies vuur. Misschien wel. Maar ik ga altijd de was. Altijd win. En toen kwam je weer. Maar hoe lang heb je daar gezet? Nou, hoe deed thuis? 3 jaar. 3 jaar. En dan kwam je weer, toen wou ons scheping vanaf. En dan wou we hier met elkaar. En dus ik heb motor geleend van Herman van Zandvoort. Van een fotograaf. En dan ging ik songs in mijn boskop mee doen. En ja, ik ongeluk weg. En toen was ik heel knie verbrijzeld. Kom ik in ziekenhuis. En soms om half weer leek in ziekenhuis. En op een rode zaal van 18 man. En na de morgen kwam die zusters eraan lopen. Ja, dat was van een mooie bie. Ja. En dan heb ik goed gezocht. Ja, dat heet er best goed. En ik heb ook verteld, hè. Nou, dat stuk heb je nog niet zo goed verteld. Oh, nou. Hoe ging dat dan? Want we leiden de song zo klein s'nachts. Maar niks aan de doen. Nou, dan moet een dokter komen. En s'anders morgens kwamen de zusters met fietsmateriaal op de zalen. En ik keek ze stuk voor stuk aan. Ik denk, het is één laatste, maar dan moet je meten. Hé, dom ja. En ze keek me aan. Die heeft me gewoon goed aan de kijken. En dan zag ik hem. En ze is altijd met de vrouwen. En ze zei, wat gebelde een vrouw naar? Ja? Ja. Waarom sprong Ali droet? Wat was er zo bijzonder aan? Figuur. Ja. En gezicht, ik weet niet. Ja. En die ogen. Ja. Ik had er heel versleten. Maar wat een meet. Ja. Nou, maar toen ging je ermee naar Kuijen en dat... Kuijen en zei ik, god met me met, ja, maar ik leed de skiehoes. Ja. En zodoende woonden ze in Deelden. En we verdeelden voor u naar Morkelen. En in die tijd ging ze naar Morkelen, was hij toes. En ik ging van Schiehoes naartoe zijn. Dus we treffen me gewoon niet. Ik wist niet hoe ze woonde. Ik wist niet hoe ze was. En we zagen me gewoon niet meer. Maar dus heeft ze me later maar verteld. Als ik met 4 dagen naartoe ging, dan ging ik met de fietsen van Almelo naar Morkelen. Ja. Dan ging ik Riesen, dan fietste ik heel Riesen duur. En dan ik voor hem ging van Morkel, s'nachts,
net werk en de zekers. Fietsen heel die nu, maar ik kon ook niet veel. Het mooi, ik vind beide hetzelfde. Nou, en zo is het ook gebleven. Ja. Wat voor persoon was Ali? Ali was een heel sociaal iemand. Ali had ook al wat meegemaakt, want Breu was net als ik dwangarbeider in Duitsland. En dat is met momenteel omgekomen. Dan bij ons hadden ze 3 meisjes en 1 jongen. En die jongen, dat was de toekomst, hè. Maar dan ging weg. En een paar maanden later dan ik. En hij verongelukt, hij had zo'n bericht toeschreven. En dat was de hele familie van de streek. Ja, en wat de wijze. En moest al die duur pakken dat weer wat worden. Want zo was heeft al die werking toen een beetje Stork. Dat was de secretaresse van Frits Stork. En toen was ze dat werk niet meer doen. Toen wilde ze wat doen voor de lui. Dus zo doen ze toen verplicht te worden. Kijk, ja. En dat is meer gelukkig was. Ja, maar je had ook zat met de maak natuurlijk. Kon je daar rode ook kijken? Met mij, Ali had een breuvelen. Ja. En hij wist wat zoiets was. Had zoiets gebeurd. En ik kan me kan breuvelen. En opvullen met anderen. Want in zo'n moment, als dat gebeurt, dat is het verschrikkelijkste wat je kunt. Ik zei, nou, die heeft altijd niks in aan. En dat is hoe die bonbon opgooit. En als hij in elkaar dondert, als het plat is, dan moet de leur eruit. En dan zie je een ruim ploeg, dan moet je erin. Als je 19 jaar, dan link je zoveel 100 door. Verschrikkelijk. Ja. Dat heb je nooit meer zien, nooit meer maken. Maar toen was ik ook, 1 dag dat was maar een uur of 4. Toen was het middags 12 uur, dus ik weglopen. Ik wilde niet meer. Ik was allemaal verrekken, want dat doe ik niet, dat werk. En ze heeft dan zichzelf overal. Want ik ben dat kapot gegooid in de stad. Ja, maar je hebt dus hulp met bergen, zeg maar. Met leur uit de Puur. Ik ben niet in de stad. We liggen vlak aan de stad, in de rode kamp, van een paar duizend dwangarbeiders. En daar je Hollanders en Fransen en alles, en Polen. Maar toen dat gebombardeerd werd, ja, kunnen we nog, die brak maar zomaar holt. De vloeren, alles was holt, de binnen was holt. En hoe je sleut met stro zeggen. Nou, dat hadden we nou dus weer aan. Ja. En dat werd gebombardeerd. En dan kreeg je bom en fosfor, duur elkaar, hè. Nou, in een paar minuten was het al goed. Zit al goed, dan kreeg je niks van wie. Alles is verbrand. Alleen maar Jan en daar moet je het mee doen. Ja. En ik kreeg niet meer anders. Ja. Maar nog iets, we hadden het over Ali. Hoe lang heeft hij ook met elkaar volgehouden, zeg maar? Hoe lang is hij trouwde geweest? Wie heeft 3 jaar verkering gehad. Toen zijn we getrouwd. En na ons trouwen hebben we 4 wichten gehad. Een geweldig gezin. Dat durf ik gerust te zeggen. Jongen, het allemaal goed doen. Ze willen leren en ze mogen leren. Maar als ze niet leren, ja, dan moeten ze maar banaan. Maar ze hebben het allemaal doen. Alle 4 zijn goed tegengekomen. Eén is fysiotherapeut voor zichzelf. En de andere is aannemer. Eén onderwijzeres. En de andere is bioloog, medische kant. En ze zijn allemaal hoog gezond. En ze hebben me ook altijd moeten helpen, maar ze moeten ook, als ze zo dan doen, groot werk doen nu, maar een hele grote tuin. En dan moeten ze, maar dan moeten boven in de erfel liggen. Spit. En dan mogen ze voeten, moeten ze eerst omspitten. Aan de badse. Je hebt al geleerd. Nou, heel goed. En dan heeft ze helemaal niks. En dat was Ali, dat was er ook trots op. Ik ook. Ik was er ook trots op. Ja, ik was zelf ook altijd aan de gang. En dan hadden ze een vuurbeeld dan, hè. En Ali was de sociale werker van de hele buurt. Ja. Al wat er gebeurde in de buurt, ik heb de buurt terecht. En dat vond ik wel mooi, want Ali was toch wel te lust. Ja. Ja. Hij had een rolwoervuur. Rolwoervuur. En alles had een knikker in de neus had. Of een steen in het hoorn. Of dan had de tanden droeden van. Ze gaan maar bij ons op de tafel. Ja. Maar ook, dat ze aan de druk onder elkaar en kan ook bij ons. Oh ja. Ja, dat vind ik wel fijn, hè. Ook de ulm, zeg maar. Ja, ik heb ze bij ons en naar Elmvrouw. Maar ja, dat is met elkaar druk. Dan, maar met die buurman en die buurvrouw. Komt hier, maar kan je zeggen, al dan. Komt met elkaar, maar niet hier alleen. Nee. Ja, dat was goed. Nee, want ja, wat is hier in deze omgeving nog wel vaker, dat doen niet over. Ja. Maar dat is dus biolo niet. Nee, ja, ik kon Ali al vertellen. Ik kon hem met Ali ook, kun je het ding aan, vertel ik niet wat. Ja. Maar zou je dat iedereen aanraden, of zou je dat zeggen van... Ja, eigenlijk wel. Ik moet een klankbord hebben,
hoe je op vertrouwen kunt. En waar je ook wat teruggekriegt, hè. Ja. Want Ali kon er ook over nadenken. En we zelf wat. Dus we hadden het goed met elkaar. Mooi. Ja, dat wil niet zeggen dat we geen woord hebben. Nee, dat geloof ik ook vast niet. Wat je denkt. Met dit schuren was mijn domein. Ja, als het was, dan zei ik, god, toch geen met schuren. Maar dat was maar even, dat ik een mimi. En zei Roelof, linker namer, zei hem toe. Nou, die zei me korrekkie. En 2 minuten later zei op de bank. En nou, dat was alles weer goed. Mooi. En dat was, ja, zo was het. En dus ik dankbaar voor je. Ja, mooi. Want ik had ook beschreven, hoe hol ik dat vol? En hoe aanliep met hoe vol? Want Ja, dat vind ik me bang over, mevrouw. Maar ik zal het makkelijk zo maar niet hebben werd. Maar nou goed was contact met elkaar aan. Ik kon al die met elkaar kunnen. En dat is er nog weer, hè. Je moet niet op straat vegen aan de tafel, hè. Met elkaar. Kun je? Ja, en hoe lang zijn jullie bij elkaar geweest? Ik heb 3 jaar verkering gehad en we zijn nog 67 jaar trouwd geweest. 67 jaar, Ja. kijk. Het is nog 94 jaar. Nou ja, toen we trouwd waren, toen begon het. En moet je werken, hè. Ja, en wat moet je dan? Ik heb de metaalopleiding gehad. Van de Almulo. Ja, nou de Mulo. Nee, de Almulo had ik toen nog niet. Toen had ik nog niks. Toen kreeg ik van de overheid mocht ik naar Almelo. En dan kreeg we 6 weken. Ik heb die 6 weken gedaan. De opleiding voor metaal. En toen 3 maanden, maar 6 weken was ik klaar. Maar die moet ik doen. Je ook zo'n stukje metaal. Van 12 centimeter lang. En dat was dan helemaal rond. Dan moet je precies vierkant viel. En dan moest dan helemaal 4 uitkomen. Met helemaal vlak, helemaal hoog, helemaal vlak. En dan sta je daar. Dan 48 uur vuur. En 8 uur had ik wel klaar. Want een kameraad van mij, van Jan van Zwart, ja. Die was in de smeerdrieën. En dan die grote sliepsteender. En dan maar ook. Maar dan moest je sleutelen van hem. En dan had ik Jan sleutelen en dan kon ik aan mooi. Ik heb het wel met de machine nog. Ja. Nou. En dan want de weerboek uit Donat. Ik zei, dat ik nooit. Nou. Maar het kon ik geen cijfer. Ik wou ook een cijfer hebben. Ja. Dus, nou ja. En doe een rooscijfer. En toen zie ik gewoon een naaimachinefabriek. 1 machine maken. En dat ging 2 jaar later failliet. Nou, en toen kreeg ik hem in de WW. En dat was niet wat voor mij. Een week later word ik in de Roer. In de fabriek. Als monteur. Ja. Nou, maar ik leer onder zo'n soort ook. En die moet ik assen onder maken. Maar ik kon niet meer onderheen gaan, maar dan moet ik een been mislippen. Dan moet ik me onderheen trekken. En dan zag een directeur, die zegt, wat is er aan de hand? Ja, sowieso, ik kan niet onderheen komen. En dat er een in die machine zit, en dan zit er door de onderzet. Dus toen moet ik aan de werken. Toen kwam ik van groep 8. Maar wat had je met benen? Dan ga ik helemaal kapot jacht met een dienst. Oh, met de motor toe. Met de motor? Met de motor. Nou, en toen moest ik op kantoor komen, dan kreeg ik gewoon slag. Of ik moest komen blijven als hulpje in het magazijn. Ja. Nou, dat was niks voor mij. En waarom niet? Ik heb toch maar gedaan in groep 2 in plaats van groep 8. Dus de ene terug in Loon. Dat kon toen wel mooi. Nou, en met, ik heb wel onderzocht. De angstschool, de textiel angstschool gewoon. Want ja, in magazine. Ik allemaal op boot. Maar dat was allemaal niks. Alleen wat. Dan stond misschien een half jaar stille. Omdat de vuur erin waren, die onderdelen. Maar die lenen gewoon niet magazine. Hij ze maar voor. Niks doen op papier. Dus ik kan beginnen met die angstscholen voor de fabriek. Ja. En dat deed ik geen en dat heb ik ook goed gehaald. Want de laatste jaar heb ik vriendin Smeders, de eerste klasse. Soms de tweede klasse. Smeders de derde klasse. En dan soms de vierde klasse. En dan de 5e klasse. In de 5e klasse heb ik helemaal geleerd. Want nog een bruisje, dat was nog een kelke. En die had praktijk. En dat was ziek en dat moest ik vervangen. Dus dan moest je een aantal leren. Ik heb het hele jaar lang een andere lessen gegeven. En dat was toch wel op. Toen kreeg ik geen rapport. Nou, ik het bestuur stapt. Nou, toen kreeg ik een rapport, maar toen wilden ze mij geen cijfer geven. Ik zei, ik moet 10 hebben. En dat kon niet. Maar les, ik kreeg zoveel, ik kreeg allemaal dingen. Ja. Ik kreeg allemaal dingen op het rapport. En toen kwam ik weer. En ik kon beginnen als eerste leraar beginnen aan de dagscholen van de textielscholen. Ik werd een nieuwe school gesticht.
Ik zeg, maar ik heb leef op kosten van de firma, dat heb ik even vertellen. En dan kwam bij ik zaterdags bij de baas. Ik zeg, zo. En toen kwam ik weer. Toen zijn ze me vanmiddag om 4 uur omgekomen. Op kantoor, 2 directeuren, de hoofdboekhouder erbij enzovoort. Ik heb dat verteld. We zijn toen kwam een bureau met 11 uur weer. We zijn Roel, wij hier blijven, krijg je beter. En een dag later ga ik een grote afdeling. En toen ben ik bedrijfsleider door. Kijk. Ja, maar dat ging allemaal kapot. De textiel is helemaal kapot gegaan. Ja. Voor wie was het heel slecht. Maar voor jou was dat? In 1973, zoiets. Eerder, in begin 70. Maar die textiel was 2 jaar later helemaal kapot. Heel Enschede is te vol met fabriekschoorstenen. Steekt er nog één. Dat is een monument, maar het is alles goed. Alle touwen, alles is voor alle machine. En dan moet ik werken. Ja. En toen kwam ik terecht bij het arbeidsbureau, een half jaar. En toen ik werkte, toen zag ik door een advertentie van het waterschap. Maar dat was al meer dan een jaar oud. Ik denk, ik ga er toch heen. Ze zegt, maar ze moet niet heen gaan. Ik zeg, ik ga er toch heen. Dus ik ben er gewoon. En dan heb ik me gemaild. En zeiden, maar wie? Ik zei, de baas van de financiële afdeling. En dat was meneer Lontsijn, Johan. En Johan en ik heb Mimi zeggen, hoe kom je voor? Ik zeg, voor die advertentie. Dat is een jaar oud, zeg ik. Zeg, maar dat maakt me niet uit. Ik vroeg gewoon, Mark. Dus kijk je me aan, had ik een speelje van Indie op. En hier ook. Ik zeg, hoe je bizet? Nou. Toen kwam ik keuken koffie, die bizet het al. Die heb wat meer dan nu bij me gezet. Toen zeggen we, ik zeg ook wat voor u hebben. Ik heb nog niks. Dat ik het nu. En met 14 jaar later kon ik naar waterschap in. Ik heb nog wat, je hebt alle klachten van ingezetenen, vooral boeren. Die hebben nog wel eens op, maar dat ligt allemaal stil. Wie heeft het geprobeerd? Ik zeg, geen. En ik meer dan een half jaar door. En dat deed ik zo goed namelijk. En ik maak al een rapport van zo in deze leertijd. Een rapportje maken. Nou, en toen zeg wie weet een vaste duurwaarder hebben. Wil je worden? Ik zeg, nou, duurwaarder worden. Dan heb ik ook niet aan waar ik over denk. Ik zeg, dat is goed. Maar een andere als ik tijdens stap. Ik zeg, Johan, ik doe het. Ze zeggen, hoe weer zo gauw? Ik zeg, dat heel gauw gewoon. Iemand betalen, ik me betalen. En als die het niet betaalt, dan wil ik weten waarom ze niet betaalt. En dan zullen ze betalen. Ja. Nou, en dus ik dan nog aan gewoon. Ik heb nooit mooie werk gehad. Ik heb wel vaak een bedreiging gehad, hoor. Oh ja? Waar van de meneer dan? Slechte spullen, hoe het achterbeeld, hoe de hens gedaan ook. Dat ik het altijd meer moet. Maar ik gewoon in de trap en de gaan. Maar dan kun je natuurlijk ook bij leur terecht dit misschien echt niet kunnen betalen of zo. Ik heb niet altijd, ik heb overal was. Ik heb zoveel regelingen treffen. En ik heb altijd door voor de lu. Ik had één boer, mocht er niet in. Als terug in kwam, gewoon 2 meter onder de grond. En woonde achter Haakbergen. En hij had 1800 gulden te betalen. Nee, 9000 gulden. Nou. En zeg ik, wat met die dingen toezoeken, dus door zijn, dat mag niet, hè. Ik zeg, waarom niet? Ja, zo en zo, want en dat moeilijkheden met man en waterschap hadden 3 jaar niet betaald. En hij had een brief geschreven. En hij had erbij misschien zeggen, als hij in de keuken geld geeft, er 2 meter onder de grond. Ik zeg, dan ga ik terug. En dan kun je niet zeggen, is mijn naam loopt er in de auto. Ik zeg, maar ga er wel in. En toen ik een groot motor had, moet ik ook wat doen. No. En toen kwam ik in Haakbergen en ik denk, oh goed. Dan steeds in het land. Op de boerderijen. Maar dat had ik doen. En ik had ook doen. Ik ging heen met auto bij het ook gestaan. Dat de auto goed kon staan. En ik kon bij doen nog staan. Als maar even, dan kan man heen. En ik zei, nou, liefhebber. Ik zei, nou, je hebt toch wel mooi zien. Dat schimmeltje en blauw. Ja, zeg, het beste wat ik heb. Komt er maar in. Is ook. Met me gewoon die doen gedaan. Ja. Ik denk, hoe zou dat gaan? Toen kwam die vrouw. Johan, wil je gewoon koffie drinken? Kom je? Ja, ik gewoon koffie drinken. Zeggen die ga je ook met koffie drinken? Ik zei, dat zat doen. En wie zat door? Ik zat in dat keuken, jongen. Een klein keuken, een turf, een half grote titten. Dat zat ik met 3 aan. En toen ging ik koffie. En zegt die vrouw, meneer, wil je ook die stoeten met beschuiten met kiezen? Ik zeg, nou moet jij mogen. Ik zou eerst vertellen hoe ik voorkomen. En als ik voor dat vertellen, kreeg ik geen beschuiten en ook geen kiezen. En geen koffie. Wat dan? Ik zeg, nou, je hebt moeilijkheden met waterschap. Hij vloog hoog op. Als er nou een verkoopt zeggen, dan geen 2 meter onder de grond. Ik zeg, hoeveel een schub mee? En dan zeg ik, als je 2 schub met, ga erin. Wat ga je dat doen? Ik
Zeg, rat maar. Waarvoor? Zeg, voor mij, want ik moet erin. Ik kom hem dat geld. Ik was zo bedonderd. Ik keek me, wat hij dan met de doen nou? Ik heb hem gewoon verteld. Zeg, mijn gewoon lustig. Ik me betalen, iedereen me betalen. Ik betaal niet, maar dan wil ik weten waarom hij niet betaalt. Ja. Als je gelijk hebt, geef ik ook gelijk. Maar dan moet je wel gelijk hebben. Toen hebben we aan tafel gezet, alles wat een koot. De koffie van mij en de koffie van hem. En ik kreeg dan met vandaag, wat doen we? We zeggen, denk ik, mevrouw Smit. Ze is met elkaar naar de kamer gegaan. Even laat ik hem ze weer. Hoe laten we weer op? Ik zeg, dat doe ik niet, dat moet ik doen. Ik zeg, ik moet ook een paar geld hebben. Al is maar een gulden. Maar iemand wat betaalt. Dan maken we een afspraak en dan is hij beslist hoe je doen weet. Dan komt ze weer weg. We zeggen, nou, wie hebt afgesproken, wie weet er op in de rommel. Nou, en toen bracht hij me geld met 2800 gulden. In één keer. Ik was zo blij als een kind dat ik geld had en dat zo afgelopen was. Hè. Ik ging zo anders maar in de kantoor denken. Oh goed. Ik was nog niet binnen, de chef en alles stond. Zelfs de hoofdbaas. En dan moest er gewoon, en nou, ik pak door de dingen los. En ik ga alle papieren kapot schuren. En ik heb hem laten zien. Ik zeg, ik durf ze kapot schuren. Ik zeg, ik durf zo wat. Ik zeg, ik vertrouw hem. Ik heb al die belastingpapieren of die beslagpapieren allemaal kapot schuurt. En die heb ik tas gelust. Dan zegt ze, en ons zeggen, wat moest er gewoon? Ik zeg, nou, hier de papieren weer. Dan zeggen, nee, wat? En nog niks. Alleen dan zeggen spul. Ik zeg, die kunnen we weer bij, maar dat hoeft niet. Maar nou, ik pak de portefeuille en ik tellen. En ze deden ook nog verder lus. 1, 2, 3, 28 gulden. Hoe is dat man? Ik zeg, maar nee, boer. Nou, toen had ik hem winnen. Ik had te winnen. Ja. Ja. Hij te wieren winnen. Ja, ik vond het altijd winnen. Ja, maar dat was nog niet op. Maar was geen 1000 nog. Maar hoe hadden dat dan geregeld? Maar je zei, wij moesten 1000 gulden betalen. Ja. En de rest deed daar in termijnen of zo. Ik heb 2800 gulden betaald. Ik zeg, en nu is het pakje op. Ik zeg, iedere maand kom ik hier in de buurt. Dan bel ik hoe. En als je wat hebt, kom ik hier wat halen. Al is het maar 1 gulden. Nou, ik heb iedere maand was ik ben opbetaald. Dan zoveel. En toen heeft ze zeggen, de kerstdagen opweg. En toen was ik in november bij hem. Ze zeggen, hier, voor Sinterklaas, kom je hier. En ik het helemaal op. En mijn Sinterklaas heeft me alles betaald. Alles wat helemaal op. En ze zeggen, nee, alles betaald, dan hoor je nooit wie te komen zeggen. Maar als je in de buurt zit, drink je hier koffie. Ja. Nou, Kijk, ja. nee, het goed gedaan. Ik had goed gedaan, ja. Ja. Nou, toen heb ik dikker gegeten, daar word ik. En zo heb ik de honderden. En hoe lang heb je dat gedaan? 13 jaar. 13 jaar. Ja, en met plezier. Mooi. Ja. En ja, dat is het laatste wat je gedaan hebt, of heb je daarna nog weer aan de Nee, dat was het laatste wat ik Dat gedaan was heb. het, oké. Zo'n 64 en dat jaar dus ik terug nog. Ja. Maar ik heb ook lang genoeg gewerkt, van 13 jaar of. En nog ik had een paar vragen meer. Je ziet 100 jaar, dan ga je helemaal de andere kant op. Voor mij is dat nog niet de vraag. Als je helemaal opnieuw mocht beginnen, wat ga je dan aan doen? Ik denk er niet veel langs. Nee? Ik zit er vrij op mijn leven. Het zou wel aan zijn kant. Ja, dat klopt. Want ja, je wordt niet geen veroordeeld. Want toen ik veroordeeld ben voor 6 weken gevangenisstraf, een jongen van 16 jaar, of 17 jaar was ik net. En dat was een schade, jong, ook voor de lui. En toen zie ik er trots op. Maar dat al even niet moe voor me. Ja. Ja. Maar ik heb goed Duits gezet. Ik had een collega in de fabriek. Die was in Rusland invalide, dus een halve enorm of en zo. En dan was ik in de hand lagen. Want hij was een fijne timmerman. Maar ik kon niet wat rijden zo. Hè. Dan moest ik even hem doen. Ik was in de hand langer. En ik was zo'n best kameraad. Maar hij was in gestrafte miljoen zetten. Nou, hij hoort wat hij ook met hem gemaakt. In een gestrafte miljoen. Weken later in mijn werk. Achter Rijnen door. Nee, achter Noord-Ron. Ja, ook in zo'n kamp. Eerst in kampen zetten. In het concentratiekamp. En dan moeten ze die zien. En dan kwamen ze in gestrafte bataljon. En dan moeten ze Alp erop. Hè. Die jongens hebben wat meegemaakt. Verschrikkelijk. En er was een kameraad. In een epen vlak over de grens. Daar ging zo rijden met Frans Kuijen. Maar Frans had ook een geweer. Had heel Rusland toch meegemaakt. En zeggen, toen we eerst Rusland intrukken, hadden we helemaal geen tegenstaan. Veel jongens over dat.
Totdat ze goede tegenstand kregen. Toen hebben we allemaal opgesteld zeggen. Een 10 meter steun de beste militair ter wereld van u. En die Russen aan een gewerkt van 1,5 meter. Ja. En over de 2 dagen geleden zeggen, toen kwam dus morgens. En geen 100, maar van een kleine dozen zeggen. Ja. En we hebben schut dus ze allemaal lijn. Gewoon of dood. En wie konden niet bijkomen. De Russen konden niet bijkomen. Want ze kunnen niet meer dood. En de andere man kwam weer zo'n groep. En die hebben ook weer al schut zeggen. En ook niet te doen aan de ondood schut. Ja. En hij zat met dat probleem. Ik zei, Frans, je hebt me geweten. Ik heb met elkaar uit. Dan konden we elkaar vertellen wat er gebeurd was. En die hebben elkaar de handen. En dan een paar uur aan de tafel zetten. Dan hadden de trouw niet nodig. Ja, daar heb ik geweldig aan leren. Wat een contact. Ja. Ja, met moffen. Ja. Je zegt tegen mij, Roelof, als we elkaar tegenkomen in 1944 bijvoorbeeld zeggen. Ja, wat dan? Ja, wat dan? Ja, een van mij niet meer leeft. Als er wat gebeurd was. Ik denk, ik kon niet zeggen. Als toen dan niet. En dan gaan we weer aan en weer. Ja. Ik heb goede contact met mijn kameraden net. Maar die zien helemaal dood. Ik zie al eerder nog over van de ex-gevangenen. Of fusie was. Van de ex-dwangarbeiders. Waar ik ook fusie was. Zie ik ook alleen van. Van de oud-militairen. Die toen in de Mondhoogsteden zaten. Zie ik Bierkum. Alleen nog over. Jongens in Indië. Hebben we er nog 3. In heel Riesen van de 220. En van de jongens uit Indië word ik met het bataljon mee hebben was 800 Friesen. Zit er nog 3 van. Dat is niet vol. Nee. En je hebt er meer 14 juli hebben we een reunie voor 3 man. We gewoon nergens zenden. Ja. Ja, dat is nog wat anders, hè. Ja. Dan denk je wel helemaal iets anders, hè. Maar ik heb nog geluk. Want sinds ik een bevuurrecht mens. Ja. Ik zit zo dankbaar als wat. Mooi. Ik kan nog denken, ik kan een beetje kijken. Ook met hoe. Ja. Okay, Ja. maar goed. Je hield links en rechts nog op elkaar. Ik kan, ja, gelukkig wel. Ja. Ik kan naar een lezing gaan. Op een school, daar heb ik nog kaarten staan. Van de akkerschool. En die verloor zulke dingen. Ik heb in Eter op school was. Ik heb in Morkel op school was. Heel Rieselijk had zo'n beetje. De technische scholen. Ik ieder jaar een paar klassen van. Ik heb best die gezenders. En ik moet horen waarin. Ja. En vooral die de gezenders, dat was soms, want die jonge militairen, die pas op zitten komen. Ik joh net gewoon naar Arnhem, naar de Bult, naar Weesp. En dan kreeg ik hier worden vragen. Ja, maar die moeten zelf vuur. Maar ik heb hem altijd met direct. Nou. Ja, en toen geen. En al wat ik gedaan heb aan mijn hobby. Ik zei, toen ik in Duitsland kwam, hij niks. Maar ik mocht van de baas uit, als er iets apart zat, moest ik het doen. Wat bedoel je met iets aparts? Nou, iets apart waar ik wat je nou moet denken. Ik kon nou denken, zeggen. En dan had ik papier zo. En dan mocht ik ook, dan zeg ik wil wel geen paar van die filmen in mijn toes. Net braken. En soms deed ze allemaal kaarten. Ik heb nooit een kaart. Ik kan nog niet kaart. Maar ik zat soms te tekenen. Van een pasfotootje. Een merk, maar toen verkeer ik me dat. Nou teken. Dat was zo goed geslaagd. Dat ging heel erg duur. En dan moet ik voor ieder jongen een tekening maken van een merk. Of van een vrouw. En ik geen doen. Maar ja, toen is het heel veel veranderd. Ja. Had ik niks meer. Dus ik heb nooit wat in aan had. Toen ik later toch dachten. Ik kan maar een beetje tekenen. Ik kan het nooit zien al die. Ik heb zoveel tekeningen op 100 hectare. En van die water voor weer zo. En de holsnieuw waar ik toen aan begon. Ja. En dat heb ik geen doen nu. Had ik in Indië gezien, dat deed hij in. Ik heb het in Duitsland, vooral in Oostenrijk en door, hoe de rols niet in. En dan wilde ik ook, en dat is me ook gelukt. Het hols niet. Ja, Ja. ik heb overal wat staan. In Freudenstad, voor dingen. Ik heb staan in Kassel. En ik heb staan in Hannover. En in Den Haag, in Amsterdam. Allemaal cadeaus en zulke dingen meer. En voor het water, en voor de Oorlogsgravenstichting. Ik mooie dingen maken, ja, mooi. Ja. Dus ik trots op. Oh. Ja. Maar ook bij. Ja. Doe me zo. En ik heb nog zat. Hè? Ja, je hebt nog veel te doen. Ik heb nog werk met die hof. Ja. Ik wil nog maar geen paar jaar met. Ja. Die zit nog niet van mij af. Hoe lang gooi je daar 200 of wat doe je? Dat denk ik aan mij. Ik heb een kameraad, Oendies, is onder één. Ja. Dat kan heel goed, is van 4 jaar nog op
safari was in Portugal. Is met een trein rennen gaan. En door met de safari met. Ik kan al leren. Nou. Toen ben ik voor 14 jaar op. Ja, helemaal goed is het niet meer. Ik heb een pacemaker gekregen. Oh, Toen had de lage hartslag. ja. Nou, dus dan begin ook al wat. Dat Ja, is zo mijn begin. maar dat mag Ik ook wil nog me een niet ook kijken, hoor. keer. Nee? Nee, wat heb ik gezien? Maar ik heb dat ik. Als je het staan hebt, dan voel ik het wel. Ja. Maar je mankeert verder nog niks, denk ik, zeg maar. Ik heb geen last van zo. Geen last. Nou, dan En loopt zo rol. Ik kan me een keer ook. Maar dat is allemaal old spoed. Ja. Er is een old hoor. En het oor, dat wordt niet beter. Nee, maar ik kan figuur met me qua kijken. Ja. Heb ik geen last van. Nou, en- Alleen als ik ver weg wil, dan heb ik wel een keer... Ik heb 1 oorapparaat. Dat heb ik wel eens een keer bij. Maar niet Ja. vaker. nee, maar je zit nog maar rap in de benen. Nou, ik kan een beetje lopen. Ja. De knie heb ik nooit meer overgeding. Van de Nee. was wel gelukkig als ze me af hebben gekeurd. Maar ik heb er al nog altijd mee kunnen doen. En doe ik nog. Maar ik zei dus in vuur nog aan van dat ik een aantal leur hadden vragen of ze nog vragen voor hoe hadden, zeg Ja. maar. En er reageerden ook naar jongen uit Duitsland. Ja? En wil gerne weten, want die zijn dat net in het Hoogduits. Maar deed je dan ook plat ook wel eens een keer met... Ik deed nu ook Duits in Hannover. Dat heb ik heel goed Duits geleerd. En het is zo, ik had geen woord Duits zo gewoon. Maar toen ik 3 maal weer was, als er op kantoor wat was en een Hollander, dan moest ik erbij komen. En ik wil ook geen Duits. Maar ik leer me aan. Dat weet me aan. Ja? En ik deed geen. En dan kwam geloof ik dat geen zong. Dan zong die Duitse versjes, dat leert zo. Waarvoor ik het Duitse vestje dan? Alles wat me hoort, zong ik met. Alles wat ik hoort, zong ik met. Maar hoe eerste taal, hoe eerste sprake is Riesens. Moedertaal, ja. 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 Hoe belangrijk is dat voor u? Als ze tegen me zeggen, als ik vreemd ben hebben, dan zeg ik, kun je Riesens? Ja, ik versta het wel. Ik zeg, nou, ik kan geen Nederlands. Dat is dan flauwekul natuurlijk, maar zo weer ik Riesens vind ik geweldig mooi. En je weer geen de Riesensche taal op dat helemaal zakjes in stand te houden, maar dat lukt dus niet. Maar dat met een kleinwichter komt, dan moet ik Nederlands, want ze kunnen me juist niet verstaan. Ja. En Groffa, zegt ze dan, was dat praat je raar, maar ze doen ook al Nederlands. Ze kent niet als die kleine wichter. En ze zal toen ook gewoon, als je 2 kleinwichter hebt, doe je Hollands met. En geen Riesens. Ja. Zo geen weet. Maar dat verstaan ze niet. En vind je dat slim? Ik vind het jammer dat die taal weggeeft. Want het is een eigenschap waar we net ons leren kennen. Ja. Wie kent iedereen door die? Wie kunnen ons aan zo drukken als in het Nederlands. Op wat voor manier dan? Ja, wie hebt andere woorden voor, andere gezichters. Als ik heb over vandaag, dan zeg ik rechterwoord. Ja, maar als ik zeg nu rechterwoord, is zo'n roerspul, dan kijk ze me aan. Wat is dat rechterwoord? Zie van die woorden die gaat er helemaal uit. Ja. Kan je nog horen hoe de wichten of de leu vroegen kun je, zeg maar, voor een oorlog? Was dat anders? Nee, want ik heb memo's in de taal. En zo staat hier de brief. Ik heb ook wel verschillende keren dat ik denk, we beginnen hier bij Hollands. Of Hollandse woorden tussen. Maar ik zit niet van plan om dat te doen, maar soms gebeurt het me ook wel. Ja. Vooral als je met name uit dat dan niet zo goed kan, dan doe je wat. Ja. Dan gooi je met, en vooral met de kleinwichter, doe je vanzelf aan, verstaan zo niet. Ja. Dat is dus het grootste wat veranderd is. Dat is ja, het grootste van die kleinwichter, die kun je niet als. En hoe wichter er zelf, zeg maar, ik heb niet over de Die kleinwichter. kunnen allemaal plat, zo plat als ik. Want dat heb ze bij ons niet toegeleerd. Ja. Ja, dat was een moedertaal. En Ali dan, want je zei Ali moet. Een vader kwam uit Morkel. En zijn vader was aan spoor. Heeft de zoon die in Deelne woont, ook in Twente. En toen is hij weer naar Morkel gegaan. Dus dat was allemaal Merkels. Dus dat wil ook wel. Nou, ging ook wat. Dat versteed me gewoon goed. Ja. En hij kan zo kijken in Waksbergen en IJsken. Dat is zoals de Riesens. Dat is heel veel, hoe zult die plaats iets met andere dingen? Maar kan ik wel begrip en verstaan. En zo in de gaten op zijn wie het komt, helemaal anders. Hoe doorlen ook, kan ze allemaal, als ik kom weer, ik moest er wegkomen. Ja, en heel lange leer, volgens mij staat zelfs in vuur 1900, zeg maar. Zo zijn ze Riesen nog doe. Heb je dat nog mee te maken? Nee, dat denk ik niet mee te maken. Dat doen ze wel in IJsken Ja, en vooral in Oldenzaal. ja, Doe en die. juist. Ja.
Maar dat heb je nooit gehoord in Ries. Mijn vader zei is tegen mij, ik weet een knappe jonge dieren voor die. Zie je dat zo'n vestje? Ja. Nee, dat vestje niet. Nee. Maar dat wordt niet. Ja. Mijn vader zei is tegen mij, ik weet een knappe jonge dieren voor die. Maar dan moest een half uur lopen. Ja. Oh, vader, ik weet me nog niet van. Ik weet nog van geen vrienden van. Ik durfde niet aan te kijken. Maar toen het zondagavond was, stuk ik een piepje in mijn zak en dan ging al op mijn shockjack op toezebank. Naar dat toezebank. En hoe dichter ik kwam bij dat huis, ik loop nog zachter dan een moes. En ik keek in dure glazen. De oude leurde net mij voor. En het oude klokje sloeg 8 uur, toen ging ik eerst naar binnen. Goedenavond, Leu. Daar komt Vian. Ik zit de zonne van Jan. De grootnis van mijn vader. Maar dan nog wel meer dan. Hè. Ja. Maar dan komt met hem mee naar vrienden. Ja. Ja, ken je dat vastje niet? Nee, ik ken Nou, dat ik niet. zal zien dat ik het op papier krijg. Dan zal ik dat doen. Dan moet je hem. Nou, dat is mooi. Zullen maar meer van die ogen. Ja. Hij nog wat aan hoe platte had in Duitsland of niet? Dat je daar zetten. Dat je zei Nou. van, ik kan gewoon met mijn Riesjes kan ik niet daar redden. Als die echte Duitsers zijn, die in Hannover geboren waren, niet zo, hè. In de remen, die vooral die boeren, dan kon je plat mee koeien. Ja. Maar ik vond die Duitse taal direct al mooi. Ik begreep het direct. Ik kon het begrip en verstaan. En ik zong er een, en doe ik nog. En al die Duitse versjes die ik had horen, die zong ik met. Ja. En dan leed dat is het beste leren. Ja. Dat is op school maar begint te zingen. En Duitse die taal te leren, die leert zo. Ook ja, Frans deed mee. Maar van die Franse meenden bij ons. Ja. Charles André en Toujours et la vie. Alleen zing dat, maar dat leer je niet daarvan. Ja. Ja. Dat zijn mooie dingen. Ja. Met taal raak je de leu, zeg maar. En dan kom je bij de leu. Dan kom je bij elkaar binnen. Ja. Ja. Maar je ziet een oude boeren rondom Hannover en die kant op. Maar hij daar wel een contact met? Nooit. Nooit, daar geen contact met. Als je een keer bij een boer kwam, ja, dan was het een koolte grap of erpel. Ja. Dat deel we. Ja. Nog één vraag. Je hebt zat met de markt. Maar je hebt nog altijd meer energie als sommige lui van 60. Misschien wel. Hoe wil je er zoveel willen? Ik had, denk normaal, niet te vullen. Ik had er geen wat, vooral het lekker is. Ja. En Van Chinees? ik lust alles of dat Chinees is of een Vietnamees of een Griek. Ik had alles geen. En ik had daar een paar rijen. En dat herinner me ook niet. En ik doe wat ik wil. Alleen het lopen kan ik niet. Maar ik heb ook voor en dat is niet helemaal. Dat mis ik. Nou door. Een auto mis ik helemaal, want ik ga aan de dure staan. De meter dat ik in de auto. En ik kon overal komen. Als ik tennis gaat, nou, dan had ik nog niet zet. Ik kan voeten was. Ja. Ik wil overal nog wel in, maar ik kan niet meer. Ja, hoe wil je nog op aan? Ik heb jongens al gevraagd met gewoon de hele tijd naar dat kamp gezet. Maar ja, daar is niks van over. Heb me jou getuigd. En ik zei dan ook. Maar ik had, al is het met een stukje droge bijvoeren. Ik was blij was dat ik er nog even naar zat. Maar ik moet een keer tevreden mee. ik kan niet eten komen, ik kan niet goed komen, ik kan niet morgen komen. In Hoofd. Nou, en dan is ik tevreden. Het maar goed weer is. Nou, goed zo. Ja. Je zit tevreden. Ik zit en dankbaar. Tevreden en dankbaar. Ik zie zo En dankbaar voor hem, ik heb maar een ander niet. Ja. Kijk, advertenties me nog. Kijk maar wat ik binnenkrijg. Dan denk ik, waarom hier en ik niet. Nee nou. Ja. Ik heb vuurrecht nu. En daar is ik dankbaar voor. En dat waardeer ik en daar profiteer ik van. Oh, meer kun je niet doen. Nee, daarom. Maar ik bedoel meer met van wat wil je nog bereiken. Zeg maar, je hebt een paar beuken uitgebracht. Nou, ik ben met 1 boek bezig. Daar heb ik nog geen uitbreng. En weer waarom? Dus hier de oorlogsverhalen. Er wordt een heel verhaal verteld. Van u die het nu met hem maakt. Die het van hun vertellen hebt. Die het ook weer niet met hem maakt. Allemaal hoe doen we zo. En dan hoor ik me aan dingen. Als ze schreeuwen bijvoorbeeld de moord op de koningsbelt. Is de in Nutsen umgekomen, dat weet ik wel. Maar dat was een militair. En ik zal het u vertellen. Dat was met een invasie. Toen kwam die tegen Alien opzetten tot die duurde België naar Nederland. Hè. Toen waren er heel veel oud militairen die het niet bij verzet waren. Die wilden er geen bij. Want die wilden metvechten.
had er wat gebeuren moest. Toen kwamen de 3 jongens, wie Essoes, hij was de baas van de binnenlandse strijdkrachten. En zei, Hendrik, wie het militair was, keuzes gebruiken. Heel goed, zeg maar wie heeft geen wapens? Ze zeggen ze, wie was zorgen voor wapens? En dan 1 ding in de kop, om koning belt te moffen, die heeft ook wapens, dan halen we alles weg. Nou, en die jongens die goed erin, en toen waren 3 moffen zaten door. 2 waren de Russen, het naam, en zijn nog 1 moffen. En toen gaan ze naar binnen nemen, maar die sloot zich die moffen. Dus ik zei, ik kom alle wapens halen. En toen riep hij weer, ga weer. En wat doe je dan? Ja, dat schiet niet. Toen werd het gevecht. Toen heb je het leukje liggen. En die moffen heeft dus zich versneeld, omdat hij militair was. Is niet vermoord, is gesneuveld. Want die had tegenstanders van het verzet. Nou, en dan is ze gehoord, die man is er gesneuveld, militair. Want er zitten wel 100.000 gesneuveld, op een andere manier. Maar hij is toch gesneuveld. Daar vraag ik je van. En die week doe de wereld hem. En zet ik in boek. Ja, en wat is dat voor boek? Wat Racische oorlogsverhalen. Juist. En steekt dan meneer Stroek ook in? Ja, Herman Stroek? Ja. Jazeker. Want daar weet heel veel Riesten, dus weet dat niet. Weet niet, dat vind ik zo jammer. Ik heb Herman zelf gekend. Niet als kameraad zo, want die was jaren ouder dan wie. En die was Rooms. Dat weet je waar. Dat ging vroeger niet zat. Maar ik ken hem wel. Herman is dus in 41 bij de SS gewoon. Bij de SS, ja. Bij de bewakingstroepen van de kampen. Ja. Die moesten naar Amersfoort, hè. En daar ben ik oppasser op de gevangen. Nou, 6 weken moest op matje komen. Weet je waarom? Hij was te goed voor de gevangenen. Ik kreeg straf. En voor straf gingen naar Noorwegen. Toen kregen die sneeuwtraining van de SS. En toen werd in zat, bij Stalingrad. Kijk. En die weet wat bij Stalingrad gebeurd is. Er zit een heel noop... Dus het hele leger heeft zich toen overgehouden. Maar het is allemaal kiesgevangen. En dus Herman Oedebruggen. Met zo'n iemand, ze is Oedebruggen onder leiding van Herman. Denk je dat vanzelf is gewonnen? Nee. Ze zitten verschijnen, oppassers, met een sneuweldeur, maar ze zien het toen kreeg ze allemaal de onderscheiding. Herman kreeg het ijzeren kruis, de jongetries. En toen kreeg ze, Herman kreeg, en ze gingen wekken verlof. Van de Duitsers? Van die Duitsers. En dan mochten we toe zijn, in Amersfoort. En die moesten naar de wekken, moesten weer terug. Ze zeggen me gewoon niet weer terug. Is ze onderduk in Haagdrecht. Waarom willen niet terug? Je moest weer naar de front en dat wil niet. Hij wil dat niet. Heeft ze onderdukken in Haagdrecht, in het klooster. En dan werden verzorgd door mensen van het verzet. Toen kregen ze zo contact met dat hij meeging. Alles wat niet mocht, die en ze. Oude van de politiebureaus, gemeentehuizen, alles en konvooien. En Herman ging met de commandant van die hele groep. Herman was verzetscommandant van de hele groep uit de Lopike polder. En ik trainde jongens militair, hè. Dag en nacht. Dat moet het soldaten worden. En toen ik keer op Verona. En zat aan de ene kant van de vaart zat een boerderij. Daar zat Herman met een paar jongens. En aan de andere kant zat een kameraad. En boer van een boer derde had door de groep. En toen kwam de moffen van 4 kant. Toen konden ze geen kant uit. Aanlangs de beide kanten met die auto's. En toen hebben we eerst 2 moffen doorgeschoten. En toen hebben ze hem doorgeschoten. Toen hebben ze er nu op gevangen hem. Ze hebben zijn kameraad ook doorgeschoten. En toen hadden de 2 dood. En de andere dag zijn ze weer gekomen. Hebben ze er nu opgevangen met hem. En de andere dag zijn ze weer gekomen. Hebben de 8 doorgeschoten. Gefusilleerd. Bij die boerzinhoes. En daar staat nog een monument. Er staat 8 namen op. Zorgen ze doorgeschoten. Zijn kameraad. Maar Herman staat er niet op. Ik heb 3 keer in Lopik geweest. Op gemeentehuis. Ik heb altijd gedaan. Ik heb er. En op het rapport van mij heeft Herman de namen gekregen in Amersfoort op het monument. En er is ook nog een strootnaam voor hem. Ik weet niet hoeveel dat ik hem mis. Maar hoe er in Riesten op reageert, dat hij bij de SS ging dan? Slecht. Maar er waren meer jongens. Jantje van Ponks is bij de SS geworden. Freek van Hageman, die zit sneuveld in Rusland. Herman is teruggekomen door
Eerst heeft dat gedaan. Maar dan waren we bij de NSKK. En kun je je voorstellen, ik ken de jongens, die hadden niks. En nog geen schoon aan de voeten. Geen werk. En dan steeds zo'n dingen, meld bij de NSKK. En je goed loon, goed hebben. Ik ging een vrachtwagen en alles. Dan zie je meneer. Nou, ik ken de jongens die dormen. Wie het verzet bij de NSKK om. Hoe, omdat ze dan dat ze het goed kregen. Ja, dan kregen ze goed. En dan, ze moeten alleen Rieven Duitse leger. Nationaal Socialistisch Kraftwerkkoor. Dat nou hier de aan- en afvoertroepen zit. Dat waren de bij. Maar één, ik zal de naam maar noemen. Een man van Gijs van Hout. Mans Jans. Die zat ook bij die NSKK. En hij moest met de invasie tegen een vrachtwagen vol munitie en wapens voor het front. En dan moest iedereen mee hangen. Heeft nog geen front herhaald, hè. 5 kilometer voor die in Kanalenjacht. En er loopt tussen skroet. Hij duurt front gewoon naar de Engelsen, nee. Naar de Nederlanders. En toen kwamen we 4 als militair van prinses Irene. Ik zoek er iemand droog. En dat vind ik mooi. Die schreef ook in dat boek. Ja. Want die jongens hebben wat verdiend. Die heeft een keer fouten gedaan. Doe ik ook. In je boek fouten. Maar ze hebben weer goed gemaakt. Die heeft helemaal van terug gedaan. Heeft man van even gedaan en zo zit het meer. Ken je die van Zaankoning? Die jongens? Alleen van verhalen. Hè? Van verhalen, nou. En geen beste verhaal. Maar het schut van Zaankoning. Een grote soepla voor Riesen toe. En gewoon, wie er was er politie. Met een van Schreurs. Van Mullendiek. En die kwam in Amsterdam, wie er was de politie. En dan moeten ze al die schepen van die Urkenvissers moeten ze controleren. Want die moeten de paling inleven, hè. De Duitsers te... Ja, die moeten alle paling naar de moffen, hè. En ik heb met jongens die moeder dat heel zullen. Want je hebt zo gepakt, hè. En toen ik een keer bij de Aldi. En toen steunde... En van Schreurs steunde daar in Megel. Maar wie spreekt me gewoon nooit toe. En toen steunde ik achter hem. En steunde bij Schap. En had ook een krat zo'n duurse beer. Dus ik naar Schreurs. Ik doe er nou genoeg aan. Ik denk je niet meer, zeggen. Dat ben ik gefeliciteerd. Heel goed voet. En toen boet kwam steunde bij mijn auto. Dat was bij Kuien. Zeg, Rolf, die spreekt me gewoon nooit toe. Maar ik wil wat willen. Ik denk dat ik soepen. Maar ik denk helemaal niks meer. Heel gefeliciteerd. Hè? En dus ik zeg, ja, zeg, jullie hebben ons opgepakt. Maar jullie weten niet wat er allemaal gebeurd is. Zeg, ja, ik was niet bij de politie. Wie was de soort politie. Ja, zeggen, maar wat doe je dan? Dan moet je vrouw zeggen, in Urk. Die Urke olvissers, die weet dat. En ik heb nog maar ik heb zelf heel goede kennis. In Urk heb je gewoon op de Urke dag naar Urk. En dus wou ik door in zo'n tijd hebben we opvang. Dus ik zit door de olvissers. En ze zit op Heuk nog, op bij. En ik nu heb je zitten gooien. Dus ik denk, well, jongens, hebben jullie in Noorlijk ook gevist? Ja, in Noorlijk ook gevist. En moet je alle vissen leven? Ja. Ik zeg maar zo en zo. Want ook al mensen die doen weer doen. Dan waren de 2 redden ik aan Moeries. Nou, dan waren die verkeerde Riesender. Die deden toch weer wat die goed was. En die dingen zet ik terug in. En mijn zelui ook weer. Ik heb ook fouten gedaan. Ik probeer het goed te doen. Ik probeer het nog goed te maken met een boek. Dat ik de fouten die het er nog door gaat, die kwijt doe hem. Ja. Dat doe ik mijn beste voor. En ja, wat me nog wat te binnen schuurt. Je hebt er natuurlijk allemaal meegemaakt met de NSB en de NSDAP. En wat doe je dan van de hele politiek van nu? Die dat allemaal nog met? Of, Ik ging goed met. Ik zit soms, het eerste wat ik doe, 6 uur de televisie ging. En het is niet makkelijk. En je hebt die redelijk goed in heel goed. We zitten nooit tevreden, geen eens tevreden. De woont niet tevreden, want die houdt de kant op. Die Wilders heeft een heel andere politiek. Nou ja, als je achter staat, kan ik hem niet begrijpen. Maar ik sta er niet achter. En of je nou islamiet ziet of anders, je ziet, leuk met elkaar, je bent hier met elkaar opbouwen. Je hebt zo behaald, je bent zo verzorgen. En die doet gewoon met. Ja, maar als je dan, zoals gisteren een verhaal zien voor de televisie, wat er allemaal gebeurt
in de wereld. Hoe sta je over Israël en de Gazastrook dan nog? Hoe is ik daarin staan? Ja, Ja, dat is altijd een hele lastige vraag inderdaad. dat vind ik nog. Ik kan er nog niet doen. Want nu kan ik me wel begrijpen dat Israël zich verdedigt tegen de Hamas die er zo binnenvalt. 1200 mensen vermoord. En hoe? Dan moet er wel wat gebeuren. Maar hoe? Die illusie zit allemaal tussen het volk. Hoe kun je dit tussen? Nee. Ja, zeg het maar. En als je geen uniform aan hebt, dan ken je ze niet. Ik vind het heel moeilijk. Maar ik begrijp er wel een beetje van. Ja. In die grensstroken, in die andere stroken, hoe al die hun gewoon kievoetsen bouwt enzovoort. Ja, wordt ook, die andere wordt verdreven van grond. Dan denk ik, wat zou ik zelf doen? Ja, nou, juist. Ik heb daar geen antwoord op. Nee. Maar ik kan niet. Je moet met elkaar oplossen aan de tafel. En niet met geweer. Nee. Dan zit ik vuur. Je hebt er 100 jaar op zitten. Ja. Wat heb je geleerd wat de jongelui met me kregen? Wat wil je ze meegeven? Verdraagzaamheid. Ieder van die dingen, ja. Gewoon verdraagzaamheid en medeleven met een ander. Want ik kan echt met een ander slag heeft, kan ik medeleven. Een ander, als tegenbuurt of tegenbuurt, dan heb ik ja medeleven met. Met die Duitsers moet ik een kameraden gaan hebben. Kan ik medeleven als ze doorzaten in zo'n kamp, dat ze als gedwongen militair de moeten, als gestrafte. En de man in Epe, dan denk ik zoveel van de leertijd, dat ik met elkaar vandaan kon. Dan kom ik elkaar aan geven. En laat dat iedereen kan doen. Vriend en vijand. Maar was geen vijanden. Dan moet je met de holing, maar die kan niet alleen. Ik heb ook geen vrienden alleen. Ik zal ook wel met vijand. Maar wie doet wat? Laat dat doen. Laatste vraag. Wat is een vraag die heel gerne antwoorden weet, maar die u nooit iemand stelt? Wat wil je zelf kwijt? Dat ik wat vertellen. Dan zal ik toe vertellen. Ik heb wel een vuurlichting gegeven op scholen. Schoolkinderen kunnen erop vertellen. Ik heb ook vuurlichting gegeven in de gezendes. En het hadden, op de bul enzovoort. En daar heet jonge militairen die wat vertellen moeten. En die militairen die vragen weer andere dingen. Want die moeten zelf vuur. En die vragen dingen, ja. Je hebt militairen was, waar je moet je zet nou enzovoort. Hoeveel zit er bij jullie sneeuwt? Ze hebben bij onze groep 4. En dat voor de volle. En voor de tegenstanders, ik zeg, dat wil je niet. Heb je nooit teelt? Ik zeg, nee, maar wanneer erop? Te vullen. Ook je willen. Want iedereen die sneeuwt is te vullen. En hoeveel is wel door het schudden? En dan gooi je door de grond. En wie hebben we antwoord hebben? Nou. 1 te veel. Waarom? Iedereen die sneeuwt is te vullen. Ene die nooit bezet is te vullen. En ik heb die ene, we moeten met pelotonboeren een verdediging van hun tegenstanders overvallen. En zetten met 3 post, die moest roet. Want daar kun je wel een vuur van. Ik heb opdracht, ik moest dan met jong van mij die onschadelijk maken. De anderen allemaal dekkingvuur, jong. En 3. De jongens die schuurden 3. En dat was met die heb de dek met overreikt. Ik spring ook nog. En dan komt er in hem ook. Ja, je hebt een hand aan de vinger. Eén zo. Het is gebeurd. Liggen er zwaar gewond. Ja. En toen was ze ongewond. Ik denk, nee, dat kan er niet. En ik zo'n spiet van haar. Spiet me nog. En toen ik vertelde dat ik ten door heb beschudden dat het ongewond was. Maar die je bent er ook bij, weet ik wat. Maar ik kan het er niet verwerken. Dat is het meeste bijgebleven. Dat vergeet ik nooit. En dat doe ik kameradslut, dat vergeet ik ook nooit, maar dat net zo meer. Want als ze doet, dan is geen vijand meer. Dan is het ook een vriend. Maar ik keek weer in de ogen en het is gebeurd. Ja. Ik vertel het nu hier, maar dat kan ik zelf wel doen. Vergeet die niet. Blijf wel altijd bij. Maar ik moet zelf verdammen, ik wil ook verdammen. Ja. Ik heb het niet bewust verkeerd in Onlo, zo zeggen. Ja, je moesten. Bedankt voor het lange verhaal, voor het mooie verhaal, voor het oprechte verhaal. Je maakt mij doen, je weet. En wie hoopt dat je het nog langer volhoudt.
En dat je nog alles kunt doen bij weer doen. Ik heb nog wat te doen, ja, gelukkig wel. Nou, Ik heb nog zin om te leven. Ik leef gewoon heel gelukkig. Ik heb het heel goed. Ik heb een geweldig gezin, dat durf ik terug te zeggen. Ik heb een geweldig huwelijk gehad. Heel goed. Maar ik zit er heel dankbaar voor. Ik ging alleen, maar ik kan wel alleen weg. Ik verwil me nooit. nou, hartstikke goed. Gewoon. Dank u wel. Beste. En hij nu een keer weer wat weet. Hij zegt, ik word daar nog wel. Ik zit er weer in. Nou, Ja? goed. Daarover. Dank je weer. Is voor me goed. Ja, snel.